wat is het toch fijn om gelukkig te zijn. Doe niet zo druk, maar slow. Het leven is één groot cadeau. Het leven is één groot feest. Van Oranje houden wij het meest. De dag kan niet meer stuk. Ik loop over van geluk. Heb jij onze videoclip al gezien bij TV Oranje? Bij TV Oranje. Nou moet je wel opschieten, want de nieuwe komt er alweer aan. Ja, in april. Ja. Heb jij wel eens een feestje? Nou, dan kan je ons best even opbellen. Ja, wij willen wel hoor. Ja, www.deheidedoosjes.nl. De heidedoosjes. Dat zijn wij.